We've grown strong together, you know it's all because everybody plays a part in doing what we love. You can bet it doesn't matter where you go. You find a friend who does just what they love and lets it show. One card at a time can really change the way we live. Focused on the sharing and the chance we have to give. You can do most anything, so just do what you love. Live it, share it, you know it's what you're dreaming of. What we love, what we do, makes a difference in me and you. All these years of inspiration and love. Hoi allemaal, ik zat nog even op de verkeerde. Hoi Mashinka, goeie avond. Gezellig dat je erbij bent. Ik wil heel even checken, want ik hoor mezelf dubbel. Horen jullie mij ook dubbel? Want het is altijd iets met het geluid, hè. Even kijken of dat hij het verder, wat jullie betreft, goed doet. Want dan is het alleen voor mij een beetje irritant. Ik wil deze even wat zachter zetten, misschien dat dat helpt. Hoi Adrie, goedenavond. Nee, oké, nou fijn. Als jullie mij niet dubbel horen, dan is het goed. Dan hoor ik alleen gewoon mezelf hier in mijn telefoon praten. Maar dat is helemaal niet erg. Welkom, goedenavond. En ik ben er eigenlijk weer een keertje op de woensdagavond. Het is life happens, zullen we maar zeggen. Soms is het een beetje druk. En dan heb ik of een workshop of iets anders te doen op woensdagavond. Dus ja, zo gaat dat, zo gaat dat. Maar vandaag ben ik er weer. Dus ik neem jullie lekker mee in een aantal lopende acties die er zijn. En daarna gaan we natuurlijk lekker even aan de slag. Nou, eens even kijken. Nou, gezellig dat er in ieder geval een aantal mensen live meekijken. Dat is toch altijd leuker, hè, dat je wat te kletsen hebt tussendoor. Ik laat jullie in ieder geval even een aantal nieuwe producten ook zien. En we gaan zelfs met iets nieuws ook aan de slag. Dus ik hoop dat jullie dat leuk vinden. Hoi Helene, goedemorgen wou ik zeggen. Nou, zo, hè. Goedenavond. Leuk dat je ook meekijkt. Mocht je terugkijken, hoi Rian, ook goedenavond. Mocht je terugkijken, dan ook superleuk in ieder geval. Je kan altijd nog even een reactie achterlaten. En mocht je niet helemaal mee kunnen kijken, inderdaad, komt die straks nog even op YouTube. En op Facebook blijft hij natuurlijk ook staan, de video, dus dat is altijd leuk. Ja, ik vind het ook altijd heel gezellig, Mashinka, om te kletsen met jullie. Want dan maakt het toch net even wat interessanter. En hoewel ik tegen een scherm aan het kletsen ben, is het toch altijd fijn als er wat reacties voorbij komen. Dus zeker heel gezellig. Nou, we hebben een aantal lopende acties op dit moment. Stampin' Up! Effect, van alles bedacht. Allemaal leuke dingen. Daar word ik ook altijd heel blij van. We hebben vandaag nog, dus dat is nog heel even, de 15% korting op stempelsets uit de jaarcatalogus. Daar hebben al een aantal mensen goed gebruik van gemaakt, dus dat is mooi. En mocht je daarin nog iets willen bestellen, dan kan dat nog tot vanavond ongeveer 1 minuut voor 12. En daarna is die actie voorbij. En even kijken, we hebben natuurlijk de tot 30% korting op alle Stampin' Up! Creatieve sets, dus de kits. Dat is ook superleuk, ook daar hebben al een aantal mensen mooi gebruik van gemaakt. Alle kits hebben verschillende kortingspercentages, zeg maar. En zelfs de allernieuwste kits zijn al afgeprijsd, zag ik, dus dat is gaaf. Dus die verdween er ook nog eentje in mijn winkelmandje. Nou, we hebben natuurlijk de instapactie. Dat is een van de belangrijkste acties heel de maand oktober. De creatieve sets zijn ook heel de maand oktober. En de instapactie inderdaad, die is ook wel heel erg interessant. Je betaalt 129 euro en je mag voor, ik moet even spieken, 214 euro uitkiezen. En dat is dus 39 euro meer dan normaal gesproken in het starterspakket zit. Dus dat is ook een hele leuke actie. Nou, en verder zijn we natuurlijk verschillende workshops gepland. Ik heb samen met Yvonne de Creative Teacup een workshopdag georganiseerd in november. Er zijn nog een aantal plekken vrij voor de
live workshop. En voor de online workshop natuurlijk onbeperkt. Want we hebben echt al een hele bult aanmeldingen. Dus dat is echt superleuk. Wij hebben er in ieder geval heel veel zin in. Dus mocht je daar nog meer over willen weten, dan kan je de informatie vinden op Facebook vooral. En ergens op Instagram staat die ook nog, kwam die ook nog voorbij in mijn nieuwsbrief. Nou ja, goed. Als je hem nu nog gemist hebt, dan heb je echt niet goed opgelet. maar leuk in ieder geval voor degenen die zich al hebben aangemeld en die meedoen. Dat wordt een feestje. Even denken. Nou, ik wilde jullie in ieder geval een aantal nieuwe dingen even laten zien. Wij mochten al een aantal producten pre-orderen die dus... Vanaf, oh, weet ik even de datum meer. Ik geloof 5 november, maar ik moet even omliggen. Voor iedereen verkrijgbaar zijn. Dat was onder andere de otters. Ik ben even aan het kijken, die heb ik hier liggen. Superleuk designpapier. Dat ga ik heel even laten zien. Ik ga niet heel uitgebreid, maar ik ga even mijn camera omruilen. Dan kunnen jullie het, als het goed is, beter zien. Ik kan hem niet helemaal in beeld krijgen, maar kijk hoe schattig. Echt superleuk. En dan zit op de achterkant ja, een beetje bruine. Nou ja, wat zijn het? Golfjes, verf. Wat plaatjes. Hier zitten nog een water.